Ja, op maandagavond kunt je traditioneel altijd nog een samenvatting van het amateurvoetbal kijken. Maar ja, amateurvoetbal is er momenteel niet. En daarom is TV11 in het archief gedoken en we kwamen een wedstrijd tegen uit 2004 tussen Ruiver en Zwamen. Kijk maar met. Welkom bij Matchweek. Vorige week waren we op Ruiver, Sportpark Dijkerhof. Want daar werd weer eens een Ajaxse derby uitgevochten tussen Zwamen en Ruiver. Nederland is natuurlijk altijd leuk dat de twee buurdorpen tegen een uitkomen. Maar ook op de stand op de ranglijst van die derde klasse C is het een wedstrijd die van belang is. Want Ruiver, dat heel sterk begon aan het seizoen, is de laatste tijd een klein beetje terug in het zak gesteld op een tweede plek. En Zwamen is in de winning mood. Ze wonnen de afgelopen 4 wedstrijden op rij, maar liefst. En zijn daardoor ook weer terug te vinden aan de kop van de ranglijst. Winnen ze vandaag, dan gaan ze Ruiver voorbij en stijgen ze door naar de tweede plaats. We gaan kijken naar de wedstrijd met een overtreding gemaakt door Roy Dijks en een vrije trap van Lajani van Ruiver. Deze bal wordt goed voorgekopt en nog liggend op de grond weggekopt door Joris Smeets, die Zwamen. Is nog niet gedaan. Barry Dennissen dan nog met de voorzet en die komt achter de goal terecht. Even hachelijke momenten voor keeper Luc Luitmans van Zwamen, maar hij hoeft uiteindelijk niet in actie te komen. Dan Zwamen in het wit spelend natuurlijk op zoek naar de eerste kans. Misschien hier met Roy Simons. Goeie actie. Roy Simons, 2 mensen voorbij bij Ruiver. Nu de voorzet. En deze is wel te hel. Probeert op goal te schieten. Maar de actie was goed van Roy Simons. Ingooi door Tom Niemans. En een lange bal. Overtreding gemaakt door Michel van Keken van Zwamen. En een vrije trap voor de Ruiver op een gevaarlijk punt. Vrije trap genomen door Jamie Esquerdo. Goed voorgegeven. En de bal kan weer weggewerkt. Opnieuw gevaar dus voor het doel van Luc Luitmans. De Ruiver dat toch wel iets gevaarlijker start dan Zwamen. We zien Roy Simons en hij wordt neergehold door Patrick Hegger. En daar gaat een gele kaart aankomen. Vrije trap dan voor Zwamen. Geen overtreding gemaakt hier. Een gele kaart is er vanwege spreken voor Mike Dikkers van Zwamen. En er zouden nog wel wat kaarten volgen deze middag. Het was op zich geen helle wedstrijd. Maar de scheidsrechter besloot toch om het prenten uit te delen. Voorzien het balbezit voor Ruiver met Jamie Esquerdo. Steekt het halve veld over. En dan gaat de voorzet komen. Goed achterin en bij de tweede paal het doelpunt door de Ruiver. Want bij de tweede paal staat Johan Vossen. Die knikt de bal diagonaal binnen. Op een prima voorzet van Jamie Esquerdo is het Johan Vossen met de 1-0 voor Ruiver. En dat hangt toch wel een beetje in de log. Ruiver dat gevaarlijker begon aan de wedstrijd. En dus hier toch wel verdiend op voorsprong komt. Dan Zwamen aan de andere kant. In balbezit Mike Dikkers. Schot van Dikkers. En de redding van Jacques Rutte. Mooi schot, goed vrijgemaakt zelf door Mike Dikkers. En dan kijken we nog naar de corner. Ik heb goed voor en daar staat Joris Smeets van Zwamen. Maar ik heb hem recht door het midden in de hand van keeper Jacques Rutte. En zo begint Zwamen langzaam gaat gevaarlijker te weer in die eerste helft. Dit is Kai Nadolf. Wordt neergehaald en ja, daar wordt dan toch een vrije trap voor gegeven. Leek als voordeel, maar dat werd er niet gehaald. Dus de vrije trap voor Zwamen. Schot op doel is goed. En hij komt terug. En over de lat gekopt. Frank Zelen dat kreeg de bal, ja, zonder dat er het wit volgens mij, op zijn kop. En dan kunnen we hem over zijn eigen doel. Binnenkant Paul, terug gaat de vrije trap het veld in. En ja, geluk voor Ruiver dat het Frank Zelen is die de bal over de lat kopt. Daar zou het dan bij blijven in de eerste helft. 1-0 voorsprong voor Ruiver. Weer gewoon naar Tom Balendonk in de kantine van Ruiver. We staan hier in de kantine van de Ruiver. Van meneer van ons zitten. Jozef Vever. Jozef. We zijn op zoek naar kantines die meer als een functie hebben om een glas bier komen te drinken. Is dat op de Ruiver ook zo? Hier is het altijd gezellig. Iedereen zit hier te woord. En hier is het altijd fijn. Dus ik kom hier al jaar of 9 denk ik. Bevalt me wel. Ik ben meer eerst thuis. Dat is een goed ding.
Is hij meer te doen als alleen een glaasje bier drinken tussen de wedstrijd? Ik denk het voetballen is niet te doen, hè? Niet alleen het drinken. En het sociale contact, ik denk dat het heel belangrijk is. Er wordt alles goed gepraat. Wie het met de buren gaat met voetballen, dus dat is heel belangrijk. Daar is weer ook nog op zoek naar gezelligheid neven de lien. En niks kapot liggen te maken. Dank u wel. Veel leuk. Chic, dank u wel. Beelden dan uit de tweede helft met een aanval van Zwamen meteen. Verzogen de voorzet van Roy Dijks. Kostweren weggewerkt. En het balbezit is er nu voor Ruiver. Invaller Lars Roelofs. Dit is mooi uitverdedigen door Lars Roelofs. Bereikt zijn de medespeler en de geeft de lange bal in de richting van Pascal Berhen. Mooi afgegeven door steeds Johan Vossen en het is 2-0 voor de Ruiver. Vooraan in die tweede helft wit Ruiver dus die voorsprong uit te bouwen. Opnieuw een doelpunt dus door Johan Vossen. Maar het goede voorbereidende werk was door van Pascal Berhen. En de afronding is subliem. Johan Vossen met de bal in de kruising. En keeper Luc Luitmans is opnieuw kansloos. Ruiver dus naar 2-0 en dat is een comfortabele voorsprong. Want we blijven opletten, hier bijvoorbeeld gaat aan de zijkant Roy Simons er vandoor. Roy Simons gaat voorzetten. Achterin bij de tweede paal. Oh, mooie volley. Net over de goal. Prachtig uit de lucht geplukt door Dirk Julicher. Maar effectief is het vooralsnog niet en zijn ploeg staat nog tegen een 2-0 achterstand aan te kijken. Balbezit voor Ruiver. Dat mooi combineert. Goed doorgezet. Sil Gubbels met de voorzet achter de man gegeven. En daar staat Nemens bij de tweede paal om de bal af te werken. En een grote kans dus voor de Ruiver. Inspelen en de overtreding gemaakt. En dat is Patrick Hegger van de Ruiver. En hij had al een gele kaart op zak. En hij kreeg hier zijn tweede gele kaart. Hij wordt eruit gestuurd. Was op zich geen zware overtreding. Maar de scheidsrechter van zwaar genoeg om de tweede geel te trekken. En dat betekent dus dat Ruiver nog maar met 10 man op het veld staat. En met 10 man moet gewoon proberen om de voorsprong van 2-0 in ieder geval vast te houden. Keeper Jacques Rutte in de goal. En achter de bal staat Toby Ouderdorp voor Zwamen. Goeie vrije trap. En hij valt binnen. Het is volgens mij nog net de kopbal van Kai Nadolf. Schampt de bal en hij belandt precies bij de tweede paal in het heugske. Vrije trap van Toby Ouderdorp. Heel mooi en draaiend. En het is ja, inderdaad de kopbal van Kai Nadolf. Die Zwamen dan terug in de wedstrijd brengt. 2-1 op de borden. En Zwamen weet dan natuurlijk dat het met een man meer kansen ruikt. Hier komt er een kans aan. Joris Smeets. Dit moet hem zin. Smeets met de gelijkmaker. Nee, overgeschoten. Enorme kans voor Zwamen. Geen boetespel, Joris Smeets. Maar het is een verdediger, dus hij werkt de bal over de goal van Ruiver. En dat was toch wel de kans op de gelijkmaker. Dan aan de andere kant, Johan Vossen. Opening aan de zijkant, daar staat invaller Lars Roelofs. Zoekend naar de voorzet, maar dat lukt niet. Balverlies en de overname van Zwamen dan. Ruiver natuurlijk nog steeds met een man minder en dat is te merken. Er komt nu ruimte aan de zijkant bij Kai Nadolf. Voorzet. En hij valt zomaar binnen de bal. Ongelooflijk mooi doelpunt van Kai Nadolf. Het leek me geen voorzet, maar dat weet er zomaar in. Onhaidbaar voor keeper Jacques Rutte. En kijk nog maar eens in de herhaling, want het is een prachtig doelpunt. Ik weet niet of er hem zo bedoeld heeft. Het leek in de voorzet en hij weet zomaar via binnenkant Paul binnen. En Zwamen dus op 2-2. Inspelen op Julicher. Oh, mooi shot. Net veel langs geschoten. Dekken wacht het met een bal. Dirk Julicher van Zwamen. Verdedigen van Tom Niemans. En Zwamen gaat aanzetten. Op zoek naar de 3-2 natuurlijk. Hier opnieuw. Kai Nadolf. Uithollen. En het doelpunt. 2-3 voor Zwamen. Onvoorstelbaar. Ruiver geeft een 2-0 voorsprong. Oetheijn. En Kai Nadolf maakt hier zijn derde doelpunt van de wedstrijd. Een zuivere hattrick. En het staat 2-3 voor Zwamen. En dan heb je nou het tweede doelpunt van deze Johan Vossen Nemens meer opgerekend. Zwamen dus teruggekomen van een 2-0 achterstand. En nu dus met 2-3 voor.
En daar zou het dan ook uiteindelijk bij blijven. Zwamen wint dus. Mede door 3 doelpunten van deze speler, Kai Adolf van Zwamen. Vervolgen hem natuurlijk naar de voorzet of shot op goal. Wat was het eigenlijk? Heel eerlijk, de 2-2. Was het een voorzet of een shot op goal? Ja, het was zeker een voorzet. Maar ja, een beetje geluk mocht ze hebben, denk ik. Hè? Zeker en een heel belangrijk doelpunt is het gebleken. Hè? Op het juiste moment, denk ik wel nog. Dus. Soms zit het met, denk ik. Hè? Vandaag heel zeker. John Timmermans, 2-0, dan wint ze normaal een wedstrijd. Hè? Normaal gesproken wel, joh. Vandaag was het anders. Nou, ik denk dat de rode kaart het breekpuntje was van de wedstrijd. Door ze scoren dan uit die overtreding gelijk 2-1. Zwamen kunnen de wedstrijd gewoon omdraaien. Ze waren wel beter. Maar ja, met 10 man kosten we het dit keer het niet redden. Ja. Goed, Ruiver kreeg vandaag 2 kansen, de Stammetroos 2 in. En die is zelf, moet ik zeggen, ontzettend mat van onze kant. En de tweede helft hebben we dus gelukt dat door een geel kaartfluit, of de tweede geel kaartfluit, dan komen ze met 10 man en gelijk te opmaken met 2-1. En ik denk dat dat de ommekeer is geweest, ja. Zwamen mogen winst weer naar boven kijken, hè nu? Ja, dat is altijd een lekker gevoel als trainer zijn. En zeker ook als groep zijn die toch wekelijks voor elkaar werkt. En als ze dan deze resultaten kunnen behoren, is het natuurlijk altijd leuk, ja. Hier hebt dus nu al de 5e wedstrijd op rij, dat gaan we winnen zit. Ja, 4 wedstrijden en ik geloof wel een stuk of 7 ongeslagen, dus het gaat lekker. Dat denk ik. Hoe eindigt dit voor dit seizoen? Ja, die vraag heb ik net ook al gesteld gekregen. Ik weet het niet. Ik hoop helemaal bovenaan natuurlijk. Je hebt het geluk in ieder geval met. Al een paar weken, ja. Nou, ik weet niet of het alleen geluk is. Natuurlijk, wat ik net al aangaf. Die gele kaart is doorslaggevend voor dit resultaat. Maar aan de andere kant is er juist zoveel kansen dat wij gecreëerd hebben en we gemist hebben. Ja, ik denk dat er nog 2, 3 doelpuntjes meer kunnen vallen. Ga je vanmorgen een aantal spelers missen, hè, op dit moment? Ja, we hebben dit jaar wat de blessures betreft een pechjaar. Er zijn een aantal langdurige blessures met operaties en toestanden. Spelers die dit jaar ook niet meer terugkomen. Nou, dat is bijna, was ze van tevoren denk ik, de ganse as van het elftal. Nou, we hebben het eigenlijk uitstekend opgevangen als je nou de standje per ranglijst bekijkt. Het zijn nog 4 wedstrijden voor het ding. Nou, als het aan de ommekeer komt, dan hebben ze het seizoen toch heel aardig gedaan, ja.